Een paar tekeningen aan de morgen herinner je er nog aan dat dit het huis weer van honderden mensen. Maar Jood werd dat wen plak in heeg tempo ombouwd naar evenementenhal. Even oprijden. De vluchtelingen bin juster verhuizen naar de Heliconstaten, krijgt verderop. De directeur van het WTC schudt maar een goed gevoel waarom op de Arnhem man. De grootste uitdaging is natuurlijk toch wel dat daar gedurende bijna 3 maanden om en bij 600 mensen met de hele organisatie in één hal zitten. Ja. En dan is de Fries heb ik geen enkele ervaring ermee. Dus dan is het aanwijzing genoeg tot hoe dit soort dingen beteert, maar het goed uitpakt. En nu is het zaak om de boel on kant te krijgen. De grootste kampeerbeurs van Nederland, Caravana, zit voor de deur. Man, een week komen de eerste caravans. Redden je hem het op? Ja, dat gaan ze zeker redden. Dat zijn wel spannende dingen niet, dus dat gaan ze oplossen. Zou je hem nog een keer zo'n grote opvang dwaan kennen en wollen? Op zich is het geen probleem. Dan maakt naar de beurs natuurlijk, hè. Dat zou dan in april op zich wel kennen. Ja. Maar ik zei ze heel nadrukkelijk, dat is net een nieuws. Dat is onder politiek, dat is onder COA. En dat de vraag is bij ons komt, dat we daar positief in zien.